Waar kan je beter studentenkoten verhuren dan in Leuven? Hasselt misschien? Steeds meer Leuvense en Brusselse vastgoedfirma's richten zich op de Limburgse hoofdstad als studentenstad. Thomas, jij onderzocht dit. Waarom hebben deze bedrijven zo'n interesse in Hasselt? Wel, je zei het al, het is Leuven en Brussel vooral waar die bedrijven vandaan komen. Die waren daar heel actief, ook in de studentenkotensector. Alleen ja, zeker in Leuven bijvoorbeeld, daar zien ze niet zo graag meer komen. Er zijn al heel wat studentenkoten en ja, Leuven staat ook wel een beetje onder druk met het aantal studenten. Hier in Hasselt is dat een heel ander verhaal. Daar heb je enerzijds de U Hasselt, die heel fel wil uitbreiden, ook naar Hasselt Centrum toe. Niet alleen in Diepenbeek dus, maar ook echt in de binnenstad. En ten tweede, ja, Hasselt ziet die studenten en dus ook de koten heel graag komen. Zeker in het gebied tussen het station en de Elfde-Liniestraat. Daar zeggen ze van ja, laat maar komen. Daar is ook wel wat leegstand, er zijn wel wat oude panden. Dus dat maakt Hasselt voor die vastgoedspelers een heel interessante stad om projecten te gaan ontwikkelen. Wat komen die firma's hier dan precies doen? Eerst en vooral kopen die een oud pand. Heel vaak zijn dat oude panden, zo zijn er dus wel wat in Hasselt. Dan vragen zij een omgevingsvergunning aan om dat pand, wat op dat moment geen studentenkoten zijn, om dat eigenlijk om te zetten naar studentenkoten, zeg maar. Dus ze dienen plannen in, de stad keurt die goed. En dan hangt er een beetje van af. Er zijn vastgoedspelers die dan ook zelf gaan verbouwen en die dan gaan proberen om die koten te verkopen. Alleen zien we dat in Leuven werkt dat perfect. Daar zijn heel veel mensen, ouders vaak, die denken, ja, mijn zoon of dochter gaat 5 jaar in Leuven studeren. Ik ga een kot kopen en dan moet ik geen huur betalen. En dan kan ik daarna dat kot nog verkopen of zelf gaan verhuren. Alleen dat model kennen we in Hasselt nog niet echt. Dus daar loopt het vaak wat mis. In die zin dat er dan vaak vastgoedspelers zijn die met die koten blijven zitten. En uiteindelijk dat zij dat dan in zijn geheel verkopen aan een andere vastgoedspeler, die dan de koten wel zelf gaat verhuren. Of, wat we zelfs ook al zien, is dat er Leuvense vastgoedspelers zijn die een omgevingsvergunning aanvragen, die dan een goedkeuring krijgen, maar die op dat moment al het pand, zoals het was, dus zonder het te verbouwen, opnieuw gaan verkopen. En dan kan iemand anders met die omgevingsvergunning die er is, aan de slag gaan om het pand te realiseren. Met die juiste vergunning is het pand meer waard dan? Met die vergunning is dat pand meer waard. De rompslomp, om het maar even zo te noemen, die is achter de rug en dan kan je gewoon meteen beginnen om te verbouwen. Gaan er dan heel veel gebouwen in Hasselt veranderen in koten? Goh, ik heb het eens opgevraagd. Ik heb even een spiekbriefje erbij genomen, want het is wel wat cijfers. 158 panden die hebben nu al een omgevingsvergunning voor studentenkoten. Dat wil niet zeggen dat er overal al studentenkoten zijn. Soms moeten die nog gerealiseerd worden in een aantal. Maar het merendeel, dus 158 panden. Nu, er zijn nog 9 panden die daar gaan bijkomen. Daar is een omgevingsvergunning in aanvraag. Nu, die 9 panden, dat gaat om 357 studentenkoten. En als die gerealiseerd zijn, dan zouden er in Hasselt 3112 studentenkoten zijn. Dat is redelijk wat. Wat kost zo'n kot in Hasselt eigenlijk? Wel, als je het wil kopen, dan is de prijs natuurlijk heel afhankelijk van veel factoren. Maar de huurprijzen, die heb ik wel opgevraagd. En dan zit je in Hasselt op een gemiddelde van €457 per kot. En voor een studio loopt dat al op naar €556. Nu, in Diepenbeek is het nog altijd iets goedkoper. €335 liever voor een kot. En €475 voor een studio. Nu, als we dat even vergelijken met Leuven, ik zei net, €457 voor een kot. In Leuven zit dat rond de €500, dus toch nog wel iets goedkoper. Alleen niet zo'n heel groot verschil. Maar als je kijkt naar de grondprijs bijvoorbeeld, als je zo'n kot wil bouwen, of als je dat wil verbouwen of een pand wil kopen, dan is Leuven wel veel duurder. Dus dat maakt voor die Leuvense bedrijven Hasselt ook nog eens interessant. Je kan hier vrij goedkoop een pand verwerven. Je kan dat verbouwen en daarna kan je het bijna aan de huurprijzen van Leuven gaan verhuren als studentenkot. En zo wordt Hasselt een klein beetje het nieuwe Leuven. Daar gaan we vanuit. Dank u wel, Thomas, voor de uitleg. Alles over die koten in Hasselt kan je nog eens lezen in de HBVL-app. Bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je meer Limburgs nieuws? Abonneer je dan nu op ons kanaal of check het in de HBVL-app.